Dag meneer. Goeiedag. Het is een fotosessie. Ja, het is goed. Kom maar mee naar de studio. Ja, snap je dat? Ja, ik ga maar voor. Ja. Goed. Ja. Momentje. Goed. Nog langs hier kijken en lachen. Ja. Goed. Ja meneer, Ja. dat ik nog even vragen. Zou dat soms mogelijk zijn dat je een keer naakt trekt? Ja, dat is geen probleem.